Ah, goeie. Ja, goeiedag. Mag ik jou wel even wat vragen, hè? Maar natuurlijk. Wat voor bijzonders heeft bij die? Een wing. Ze doen normaal wingfoilen op het water. En dat doen ze met zo'n ding. Alleen hij loopt nu net leeg. Maar ja, dat kan ook op schaatsen. En op skilers. Dus dat is echt fantastisch. Was voor u net nog even een heel stukje snel letten? Hij wil niet meer. Dan moet ik hem weer oppompen. En de pomp ligt in de auto. Ik wil die pomp voor die ophalen, want maakt het al eens even snel. Dat kan wel. Ja, die zit er heel nieuwsgierig uit. Ja. Alleen ik ben bang dat die pomp ook een beetje leeg is. Ik denk niet dat ik hem weer vol krijg, helaas. Ja, jullie zijn 10 minuten te laat. Nee, het is een elektrische pomp en die zat al bijna leeg. Dus ik denk dat ik hem niet meer vol krijg ermee. Ik heb net heel even muziekje. Voor hetzelfde lukt het. Ik wil best even voor die rennen. Ja, dan dit knopje en het is de Seat. Die staat hier vrij aan het begin, aan de rechterkant. Ik probeer het gewoon even. Als u. Ja, dank u. Maar dat klinkt goed. Ja, denk ik. Zeker. En hoe ben je op dit idee gekomen? Ja, door een medewerknemer van de LC-haal. Die had zo'n ding. En die doet het op het water met de wing. En nou, dat mocht ik een keer proberen. Ik denk, dat vind ik leuk. Dus gelijk ook één aangeschaft. En nou ja, nu gaan we los op schaatsen en op skilers. Dus fantastisch. We zullen zien, succes! Ja, dankjewel. Ik moet eerst even naar het midden van de baan komen. Zo, prachtig. Het ging best goed. Ja, ging wel aardig hè. Dat voor een beginner nog. Dus dit is de 5e keer dat ik het doe, dus heerlijk. En hoe viel dat? Ja, fantastisch. Ja, ik heb vroeger ooit gewindsurfd en ja, dit is een beetje, dat gevoel krijg je ook. En dan maakt Nevens Michael aardig snel niet. Ja, hij gaat ontzettend snel, ja. Ja. Ik weet niet, ik heb daarachter ook, daar staat wat meer wind. Nou, ik denk je zo de 40 per uur halen, misschien nog wel sneller, geen idee. Ja, echt fantastisch. En hoe heet dit fenomeen? Ja, ze noemen, op water noemen ze wingfoilen. En dan is de wing is dat ding wat we hier hebben. En de foil is dat bord. Dus ja, dan zou je zeggen dat we dit wing schaatsen noemen. En in de zomer ga ik lekker wing skileren. Dat is verzinnen wat, hè?